Corona had ook zijn weerslag op de uitvaartzorg. Bij uitvaartverzorger Nijboer in Droegeham is 1 op de 10 sterfgevallen waarom te lijden na corona. Voor de uitvaartverzorgers begint zo'n de start van de jest alles eens weer op een nij. Bij een uitvaart heb je te maken met maximale groepsgroottes. In ons eigen werk hebben we te maken met protocollen waar we ons aan moeten houden. Dat maakt ons werk er niet per se leuker op. En het stelt ons voor meer uitdagingen. Als de collega's van Reven een telefoontje krijgen dat een persoon verstoren is aan corona, wordt er voortendrekst een speciaal protocol insteld. In beschermende pakken moet de persoon ophellen worden. Ook het verzorging van het lichaam mag net meer te geren met de familie dienen worden. Zo'n het begin van de pandemie is het vooral drukker in de coronagolven. Als we kijken naar dit jaar was ongeveer tot nu toe 10% van onze overlijdensmeldingen direct of indirect door corona. We hebben het daardoor wel drukker gekregen in de coronagolven. De opleidende maatregels zorgen hierbij een aantal uitvaartdiensten ook voor een hele oren dynamiek. Er zijn kleinere, intiemere uitvaarten door vaak de maximale groepsgroottes die kleiner moeten zijn. We denken dat het ook in de toekomst wel een beetje blijft, omdat als er bijvoorbeeld bij Heid 20 mensen aanwezig waren en Mem die komt ook te overlijden, dat ze dat toch wel weer op dezelfde manier gaan vormgeven. En dat wel blijven zal.